hebben we al eerder van jouw werk. Ja, nou, we hebben nu 2 dagen even geweest. En we hadden een hele berg mensen hebben op de baan gaan rijden en taskouders. Alle mensen moeten even zien hoe het hier op hoog gaat en hoe we de wandelen verkleden dan. Dit beeld hebben we toen maken toen we 24 jaar bestaan hadden. Toen is even onthuld nemen we dat. En dat is maken door het is iemand losgekeken door Jels Veenstra. Die had met z'n beiden hebben we dat ding en er zat maar in het beeldje van. Die regelen je alles zelf, maar het bestuur die had zelf de gezin gebouwd met de bestuurleden en die doen het met z'n allen doen de dommere zaken. En die hopen net dat dit de laatste keer is, die hopen elke keer dat we bij mensen gaan. Geweldige week gehad. En ik ben zeer tevreden met de opkomst van de mensen die hier geweest zijn. Ik van de boer die hebben verschillende mensen geweest. Dat ben zeer enorm. En zodra het weer vertrouwd is aan meer, door we organiseren we dat, zoals we dat de baan willen.